Ik ben namens Stichting Full Reserve ben ik betrokken bij de oprichting van een depositobank. En een depositobank is een full reserve bank, dus een bank die geen leningen verstrekt. Die simpelweg geld aanhoudt en de mogelijkheid biedt om dat te stallen bij de centrale bank. En daarvoor zijn we nu in campagne om 16.000 oprichters te vinden die dit mede mogelijk maken. En ons idee is dit, het ontbrekende stukje voor het af kunnen schaffen van het depositogarantiestelsel. Een depositobank is een full reserve bank en een full reserve bank die houdt al het geld liquide aan bij de centrale bank. In tegenstelling tot een fractional reserve bank die krediet verstrekt en daarmee dus maar een fractie van het geld dat klanten te goed hebben op ieder moment eigenlijk kan beschikbaar stellen voor een overboeking of een opname van geld. En de ING, ABN AMRO en Rabobank noemen ze op, dat zijn allemaal fractional reserve banks? Klopt, dat zijn allemaal fractional reserve banks en dat is ook het enige type bank dat er nu bestaat. Er is geen full reserve bank en daarmee kom je dus ook tot de essentie van ons gedachtegoed, namelijk dat er ook geen mogelijkheid is om je geld giraal aan te houden zonder dat je dat risico draagt van enerzijds heb je dan als bank een betaalfunctie, maar aan de andere kant bestaat er ook zo'n kredietfunctie en door die continu met elkaar te vermengen, het zijn mensen die alleen de betaaldiensten willen afnemen, dus overgeleverd aan die partijen die ook kredietrisico kennen. Wij knippen die twee op. Wij zeggen we gaan een bank oprichten die alleen de betaaldiensten op zich neemt. Waardoor je dus een grotere mate van veiligheid hebt. Je maakt geld eigenlijk passief daarmee. Ik kan wel pinnen bij een depositobank, maar ik kan er geen lening krijgen. Klopt, ja. Ondertussen bestaat de depositogarantie natuurlijk al voor consumenten tot 100.000 garant. Hoe gaat dat met deze bank? Het interessante is, wij willen geen onderdeel zijn van het depositogarantiestelsel. Juist omdat wij geen kredietrisico kennen en andere partijen wel, willen we onszelf daar ook van ontsluiten. En het depositogarantiestelsel aan zich is voor ons een doorn in het oog, omdat die juist de marktwerking verstoort. En vanuit de perverse prikkels die ontstaan door onderlinge risicoafdekking, ja, dan krijg je juist wat je niet wil en dat is die instabiliteit op de lange termijn. Als je kijkt naar de noodzaak van het depositogarantiestelsel, dan is die er volgens ons op dit moment zeer zeker. Is het ook niet verstandig om die af te bouwen of af te schaffen. Maar aan de andere kant, op het moment dat je een full reserve bank toevoegt, krijgen mensen zelf de keuze. Zet ik mijn geld ergens zonder rente, maar ook zonder kredietrisico? Of zet ik het ergens met rente, maar met kredietrisico? Gaat het in het laatste geval fout? Ja, dan moet je ook niet zeggen, bij de uitgang krijgt u uw fiches weer terug. Want je hebt juist die keuzeoptie. En die optie, die proberen wij toe te voegen. Waardoor je op een gegeven moment kunt zeggen, depositogarantiestelsel bouwen we af richting nul. Misschien zelfs op nul. Waardoor die twee delen van de sector op een gegeven moment met elkaar moeten gaan concurreren. En echt de marktdiscipline ook wordt afgedwongen. Stel dat het wordt een daverend succes. Hoe zit het dan met de geldcreatie? Nou, geldcreatie kan wat ons betreft blijven op de plaats waar het nu zit. Juist omdat je die marktdiscipline afdwingt, zul je partijen krijgen die de funding moeten aantrekken om uiteindelijk krediet te kunnen verlenen. En zullen dat dus moeten doen door op een gegeven moment betere rentes te bieden, door transparanter te zijn in hun handelen of misschien wel beloningen naar het punt moeten terugbrengen dat de consument dat ook accepteert en prettig vindt. En dus in die zin denken wij dat het best wel eens het ontbrekende element ook kan zijn in een gedoseerde geldcreatie vanuit de commerciële sector. En mocht het toch niet werken, dan kun je altijd zeggen, goed, we hebben het geprobeerd, we hebben met een volledig functionerende markt, dus we komen tot de conclusie dat het nog steeds niet werkt. Ja, dan zou je kunnen overwegen om de stap te maken naar een vierde macht of een overheidsorgaan die dan geldcreatie echt voor rekening gaat nemen. Hoe staat de Nederlandse bank ten opzichte van de plannen? We zijn erg enthousiast. Sowieso dat er nieuwe initiatieven zijn. En ze zijn nog wel zoekende naar de manier om het in te passen binnen de wet op het financieel toezicht. En daar zijn we nu druk met hen bezig om daar aan te geven waar die ruimte zit. Op basis van de bestaande vergunningen in combinatie met ontheffingen die zij kunnen verlenen op basis van hun discretionaire bevoegdheid. En het ziet er eigenlijk vrij positief uit. Ja. Jullie zijn in oprichting, zeg je. Afgezien van toestemming van de Nederlandse bank, waar hangt het nog meer van af? Nou, het hangt ook af van het maatschappelijk draagvlak. En er moet een haalbare business case zijn. Dat is een randvoorwaarde voor de Nederlandse bank, maar ook voor onszelf. Om dit daadwerkelijk operationeel te krijgen. Dus we zijn nu bezig met een crowdfunding campagne.
Op het moment dat wij 16.000 oprichters hebben gevonden, en dat zijn mensen die 50 euro doneren en daarvoor een jaar lang hun rekening krijgen, dan hebben wij een sluitende business case en dan zullen we ook echt die stap gaan maken.